is vandaag zaterdag en we gaan naar Maleisië Middel. Want moeders gaat dan paard rijden op een roodje. Ik ga hooi doen, Hea even in de molen zetten. En daarna gaan we naar de Arkelhoeve toe. Dan gaan we naar de Arkelhoeve toe. Ja. Voor Blondie. Heb je les bij juf Daan vandaag, want je hebt morgen proefje toch, geloof ik? Ja, dat klopt. Welke proefje ga je rijden? Ik ga de F7 rijden. En we gaan ook haar longeerspelletjes passen. En op de foto zetten. En op de foto. Als het mooi weer is. Ja, vast wel. Nou, dat weet ik niet, maar dat is wel de bedoeling. Het is 3 graden, dat is voor ons echt heel koud. Ja. Dus wij zijn rond de 30, 40 graden gewend. Nou, het is wel een tijdje geleden, maar dat was een heel stuk fijner dan nu. Ik vond ook niks hoor, heb ik liever dit dan 30, 40 graden. Ik heb liever 20 graden. Dat is het beste, na 15 tot 20 of zo. Ja, na 15 is best koud hoor. Ja, dat vind ik niet erg goed voor de paarden gaan. Ja, dat is voor buitenrit is dat heel fijn, want anders zijn er allemaal dazen en zo. Ja, precies. Maar hier is Roontje. Ik ga even pakken, gelijk even hoi. Hallo Roontje! Ja. Oh, hallo. Heerlijke eten, schat. Dus ik laat me rust, ik moet eten. Zo, moeders is helemaal gelukkig, want ze heeft leerdoekjes. Ja. Mijn handschoenen heb ik gewassen om schoon te maken. En het probleem daarvan is dat die heel lang moet drogen. En ik heb er hekel aan om spullen vies weg te leggen. Want het is namelijk allemaal hartstikke duur. En ik wil geen nieuwe kopen. Ik heb sowieso een hekel aan nieuwe spullen kopen. Ja, het klinkt raar, maar het is echt waar. Ik vind het heel leuk, zij niet. Ik vind het zo zonde als je dan zoveel geld voor een hoofdstel betaalt, dat je daar dan niet voorzichtig en schoon en netjes mee omgaat. Maar goed, afgelopen dagen heb ik dan de handschoen gewassen, maar dan kan ik eigenlijk mijn spullen niet schoonmaken. Daar heb ik dus ook een hekel aan. Want als je vieze spullen weghangt, dan wordt de spullen echt niet beter van. Dus nu heb ik leerdoekjes even als tussenoplossing. En dan voordat ik ga rijden, maak ik het toch even schoon. Beter voor je paard ook. Dan krijg je niet allemaal... vieze rotzooi op zijn gezicht, zelfs toch? Zo, ik ben hier in Blondie haar stal. Haar middenhofstal. En die doe ik eens in de zoveel tijd even doorlopen. Even al het stro goed weg te leggen. Dan kijk ik even haar bak naar. Oh. Ja, dit gebeurt er dus. Lekker veel biks. Kijk wat ik daar dan mee doe. Eerst ga ik een bakje pakken en dan ga ik het daarin doen. En dat bewaar ik dan, want ik vind het zonde om dit weg te gooien. Dus dan ga ik even een bakje pakken en ik denk dat ik even mijn kastjes ga opruimen. Zo, ik dacht leuk, ga ik even mijn kastjes opruimen. Maar moeder heeft nog de sleutels. Ik ga met Veroon buiten rijden. Helaas niet met Tess erbij, want haar pony is hier niet. Dus dan wordt het een beetje lastig. Maar ik wil toch ook gewoon met haar naar buiten blijven gaan. Dus het wordt wel minder makkelijk dan dat Blondie erbij is. Maar ja, ik vind het gewoon fijn om hoefbij te rijden. Ik wil ook nog eens laten zien. Dit is zo'n passierdekje. En zoals je ziet heeft ze daar eigenlijk wel een schuurplek voor tandendekjes. Nou ja, daar zit het dekje eigenlijk altijd. Maar met passier heb je dat dus niet. Zie je dat? Dus dat is eigenlijk wel heel slim. Oké, dat wil ik nog even kijken. We gaan nu naar buiten. Over de brug met z'n tweeën. En vooral zegt, nou dan moet je wel een beetje meer opletten voordat ik dat ga doen. Braaf klassisch is gegaan, maar moet je kijken, jongens, wat een drek. Ik moet zometeen wel eventjes, kom op. Zometeen even hoefjes schoonmaken, want het is echt heel vies. Maar ja, het is wel goed voor hun hoofd en voor mijn hoofd. En met dit weer ga ik alleen maar stappen, want met deze drek wil je niet braaf of galopperen. Maar het is wel goed voor hun hoofd en voor mijn hoofd om gewoon eventjes iets anders te doen. Hé jongens, het blijft toch eigenlijk altijd wel ontzettend mooi dit, hè?
nog bijna geen wind, dus 3 graden. Dus ik had wel, nu niet koud, maar ik had het wel heel koud. Dus als je zo die natuur daar ziet, word je er gewoon gelukkig van. Zo, mijn kastjes zijn weer opgeruimd. Ik heb hele koude handen. En mijn moeder is op buitenrit geweest. Volgens mij ging dat best goed. Ik ga het zo nog een keer vragen aan haar. En dan horen jullie er ook wat van. Ik zie hier bij de veulentjes daarachter. Zo, klaar op Middelhof. Hoe ging jouw buitenrit eigenlijk? Ja, heel lekker. Ik had wel besloten dat ze een ander iets moest doen. Omdat ik niet door de drek heen wilde. En alsof ik haar vermoordde. En op de terugweg kwamen we een kruiwagen tegen. Oeh. Nou, ik denk werkelijk waar dat de allerengste kruiwagen van het hele buitendorp is. Wel een ellende om daar langs te komen. Maar goed, uiteindelijk hebben we heerlijk gereden. Ik heb zelfs nog een stukje redelijk gecontroleerd gegalopeerd. Ik kijk naar de video's van Dressage to Learn van Bastiaan de Recht. En daarin gaat het over lengtebuiging en zo. Nou, heel spannend verhaal. Dus dat probeerde ik nu ook buiten te doen. Omdat zonder lengtebuiging het voor een paard dus eigenlijk niet zo handig is om een mentis te dragen. Mm-hmm. Ja, dat is heel ingewikkeld. Sommige stukjes. Hi. Ik ben aan het uitrijden, is belangrijker. Dus dat vind ik wel echt moeilijk. Maar sommige stukken gingen best eigenlijk wel heel goed. Even zwaaien naar Eef. En andere stukken wat minder goed. En ja, de volledige lengtebuiging, dan moeten ook de oren opzij. Ja, zo ontspannen gaat Verona natuurlijk van mijn leven niet meer buiten lopen, denk ik. Nu staat ze lekker in een stalletje, bentjes gedaan. Want die waren er heel erg fiets met al die drek. Maar dat hebben jullie natuurlijk in die video ook gezien. Want ik heb ook al mijn telefoonstukjes opgenomen. Naar huis, naar de Arkenhoeve. Eerst even eten, want ik heb nu echt honger in mijn buik. Zo, we zijn inmiddels beland op de Arkenhoeve. En we hebben een wasvideo. Oh. Ja. En we hebben een wasvideo opgenomen, maar die kunnen jullie apart bekijken. Ik ga zo met Blondie in de les. Dus ik hoop dat we het goed gaan doen vandaag. Ik ga wel met natte laarzen in de les, want mijn sokken waren nat en ik moest mijn laarzen aan. En met mijn mooie glimmertjes. Ik ga oefenen voor de F7 samen met Daan, ga ik dat doen. Ben ik benieuwd hoe het gaat worden. Morgen heeft Tess FNRS-wedstrijd, dus we gaan even het proefje oefenen. Dat we even samen alles door kunnen lopen. En zo dingetjes nog een keer extra kunnen oefenen die beter zouden kunnen. En dat we weten wat haar sterke punten zijn, dus dat we die extra kunnen benadrukken morgen. Waar je dan natuurlijk weer een beter cijfer voor kan halen om je oefening die wat minder gaat, dat je daar natuurlijk wel probeert een 6 voor te halen. Maar als je voor iets anders een 8 probeert te halen, dan ben je natuurlijk voor dubbele punten bezig. Dat ze echt weer mooi naar je hand toe wil zakken, hè? Goed zo, om je binnenbeen. Ja, stap maar door. Zo ja, ook als ze niet oplet. Goed zo. Ja, wil je meteen een slangen volgen met 4 bogen stappen, Tess? Kom maar. Maar die stap moet groot. Die stap moet groot. Dat heeft niks. Een beetje wijk als ze aandraagt. Ja. En toch die stap naar voren. Toch die stap naar voren. Braaf. Hand mooi laag. En wel rust in je lijf, hè? Dat je niet boos wordt, want dan wordt het alleen maar enger. Ja. Maar ik weet niet wat ik daar echt vind. Dan moet jij daar haar dus zo het vertrouwen geven dat ze het eigenlijk niet meer eng vindt, hè? Goed zo. Dit is wel heel goed. Zo. Tuurlijk mag ze meer zakken. Maar ik vind wel mooi dat ze contact maakt met je hand. Zo. Braaf. Goed zo, meisje. Contact maken met de mond, Tess. En zorg dat het tempo niet overhaast is voor je proef. Zo, en zeker voor de FNRS gaat het er vooral om hoe netjes jij je proef rijdt, hè? Maak jezelf mooi lang, door de hoek, kijk naar de C. En recht. Tussen X en G halt houden en groeten. Hou mooi recht. Je zit hier weer tussen die twee plankjes. Tussen die twee plankjes. Hand mooi laag. Toch je kuit eraan. Hand laag en toch je kuit eraan. Hand laag. Nee, gewoon recht houden. Hand laag en toch je kuit eraan. Zo. Daar. Goed. Ga je linksaf? Doe het gewoon nog een keer overnieuw. Naar voren duwen. Goed zo.
zachtjes met je kuit links en rechts duw je er wat naar voren. Ja, tussen H en C de teugel op maat. En dan blijft M nog steeds de stap hetzelfde. De stap blijft hetzelfde. Komt zo. Houd mooi recht. Soepel in je lijf. Testen is belangrijk voor morgen, dat je zelf mooi rustig blijft, hè? Dat je ervan geniet. En dat je daardoor dus ook goed de tijd neemt om je figuren te rijden. Dat je niet zelf een beetje gespannen en stijf wordt en denkt, oh, snel naar het eind, want hebben we het maar gehad. Maar dat je echt ook aan de jury laat zien, want hè, het is FNRS, dus het gaat niet eens zozeer om hoe mooi loopt mijn pony, maar het gaat er vooral om hoe mooi rij jij je pony de proef door. Er mag iets misgaan. Dat wordt in de FNRS ook geoorloofd. Hè? Als je maar eens laat zien aan de jury hoe je het oplost. Stel hij rent een keertje weg, dat je daar niet heel boos om wordt, maar dat je gewoon de volgende keer netjes misschien je pony een beetje beloont of met je stem. Hè? Zeker hier, daar horen ze het niet zo goed. Dat je goed laat zien aan de jury hoe je dingen oplost. Eigenlijk op een goede / diervriendelijke manier. Goed opletten. Het enige waar je echt heel goed moet opletten is de rechtergalop. Dat ze dan niet scheef is in haar neus, waardoor ze in de verkeerde galop gaat. Ja. En de rest, als je dat met rust en controle rijdt, kan je dat. Ja. Ja? Succes morgen. Dank je. Nou, ik heb Kier. En dat is nu mijn oppaspaard. En daar mag ik mee wandelen, want Snoep is op. En Steve had bedacht dat ze dingen aan hem wou leren. Dus dan, wat je toch had, hè? En ik weet natuurlijk niet waar een Snoepje staan of voor, of weet ik veel wat. Maar hij moet allemaal dingen leren. Kier. En morgen moet je volgens mij op wedstrijd en komt daar dan weer een of andere video van. Dus ik ben heel benieuwd. Zo, ik ben aan het vloggen. En ik heb het koud. Mama heeft het koud. En koud. Ik heb een weddenschap met mijn vader dat ik 8:15 thuis ben. 19:45. Dat. En als ik dat niet ben, dan moet ik heel de week de hond uitlaten. En als ik dat wel ben, dan krijg ik 10 euro. Dus... Ineens moet ik opschieten, terwijl zij nooit opschiet. Ja, nu gaan we tempo maken. Oh, ik heb het zo koud. Dus ik ga vannacht tempo maken. Voor het eerst in mijn leven. Nou, maar inderdaad. Moeders, welke dag is het vandaag? Het is vandaag zondag en ik heb het koud. Het is wel heel mooi weer zo, met het zonnetje, maar ik heb het echt koud. Het is 5 graden, zegt de auto. Ja, maar ik vind het toch koud. Ja, vind je het koud? Ja, ik vind het echt koud. Het zonnetje schijnt, maar de auto zegt vandaag ook niet dat het vriest. Alleen ik heb juist het gevoel dat het vriest vandaag. Ik heb vandaag een wedstrijd op de Arkenhoeve en met Blondie. Heb je er zin in? Wat zei je? Heb je er zin in? Ik heb er zin in. Vind je het spannend? Een beetje. Ja, dat snap ik wel, want ze hebben daar wel andere bakken natuurlijk. Ja, dat ook. En het is ook... Op de Arkenhoeve is het anders dan op Manege Middelhof. Ja. We gaan wel eerst even Verona logeren. Hoe gaan we dat doen? Ik heb geen tijd om er te rijden. En... Oh, geen en. Ik ben niet scherp. Jawel. Echt? Nou, fijn. Dus Verona logeren. Hey, je mag even in de molen. Dan naar de Arkenhoeve. Dan kan je gaan vlechten. Hoe lang heb je nodig? Ik dacht dat we niet meteen naar de Arkenhoeve gingen. Nee, daar gaan we. Je hebt pas om 2 uur wedstrijd. En Verona heeft ook rechten. Oh, nou gaan we heel snel Verona doen en daarna heel snel Blondie en dan hoop ik dat ik op tijd ben. Zal toch wel, als je er om 12:30 op moet zitten. Als je er dan om 12:30 bent, of om 12:00, dus te vroeg zat. Nee. Zo niet? Omdat ik een uur nodig heb om te vlechten. Een uur? Ja. Oké, als je er om 12:30 op moet zitten en je bent er om 12:00, dan heb je 1.5 uur. Dat moet dan toch genoeg zijn? Dat hopen we maar. Wel een zucht allemaal weer. Ja, Verona heeft ook rechten. Dan krijg je met 2 paarden op 2 verschillende maneges. Ja. Het blijft een beetje heen en weer rijden en het blijft een beetje lastig. Op Middelhof zijn vandaag springwedstrijden. Dan is het altijd druk. Ik ga eventjes de spullen van Verona pakken. En dan longeren en op het bord zetten. Ik ben inmiddels 5 keer heen en weer gelopen omdat ik steeds van alles vergeet. Dekje, deken, hoofdstel, nou ja, goed lijnen, de hele rattenplan. Dus nu ga ik Verona Hoef even doen, een borsteltje overheen halen. En dan dubbele lijnen, ja, dat. Verona heeft altijd al een pesthekel aan dekens. Geen idee waarom, maar dat is gewoon zo.
Dus dan gaat ze heel chagrijnig elke keer doen. Ja, toch moet ze een deken op voor mij. Zo is het leven. Ik ga eventjes er een beetje poetsen, ja, borst overheen halen. En klaarmaken om te longeren met dubbele teugel. Van Dressage to Learn. Kijk maar op naar die video's. En heel interessant, maar ook heel ingewikkeld. Zo, moeders gaat longeren. Moet ik filmen. Dus volgens mij is het al 10 minuten te laat. Maar ach joh. Het is mijn moeder. Zo, ik heb een plek weer. Ik mag de pyrogenium gaan halen voor Verona. Ik heb een slobbertje gemaakt en ik neem haar slobber even mee. Dan kan ik daar de pyrogenium in doen. Want ze is een beetje aan het hoesten en dat is niet zo fijn voor haar. Dat is een hele zware slobber. Het is al een beetje ingetrokken. Dus dan, ja. Waarschijnlijk Verona, oh no, slobber. Ik moet Henja zo nog even uit de molen halen. En dan weer gaan kijken bij mijn moeder. Ik heb vandaag een wedstrijd met Blondie, de F7. En dit keer is de eerste wedstrijd. De echte wedstrijd die ik ga doen op Blondie, hier op de Arkelhoeve. Dus ik ben benieuwd hoe het gaat. Hoe ze hekjes gaat vinden en allemaal van dat soort dingen. Want hier is het ook een soort anders dan op Middenhof. Want hier gaan we met z'n allen losse rijden. Gaan we ook met z'n allen de proef doen? Oh, nee. Dat was wel gezellig geweest. De vorige keer pakte dat niet zo heel goed uit. Maar ja, ik was 9 geworden en ik kreeg lekker chocola. Dus in principe 9 is ook niet erg. En het is tijd om los te rijden. Oh, nee. Dus nou, succes. Ik mag niks zeggen. Dus ik hou van mijn lucht. Hier. Nee, ja. Ik moet je vasthouden. Maar van hand voor hand aan de draf te rijden. Nou, succes. Zo, Tess mag even losrijden. Dat doen ze hier met z'n allen. En daarna gaan ze 1 voor 1 de bak in. Ben je klaar voor? Ik denk het wel. Kijk uit dat het blokje zit een beetje losse. Thank you.
proefje ging echt niet goed. Want het komt allebei een beetje spannend. Blondie die is een beetje... die wilde een beetje uit de buurt blijven van alles en iedereen. Ze is niet de enige. En ja. Nou, ik heb net mijn punten binnengekregen en volgens mij ik heb deze hele mooie rozet gekregen. Daar ben ik heel blij mee. Ik heb in plaats van de F7 daarvan mijn punten te halen, heb ik mijn punten voor de BB gehaald. Want ik had 182 punten. Dan zou je denken, als je een ruiter bent met een eigen pony, ja, dat is hartstikke goed voor de BB. Maar ik heb de F7 gereden. En daar hoor je 210 punten te halen. En dan heb je een winstpunt. Dus ik zat er best ver naast. Maar ik heb deze hele mooie gekregen. Dus daar was ik al heel blij mee. En inmiddels kan ik erom lachen. En kan ik er ook mee omgaan. Ik heb het uiteindelijk goed afgesloten. Want ik ben in de buitenbak verder gaan rijden. En heb ik mijn moeder even chagrijnig toegesproken. Dat vond ze minder fijn. Maar het was ook wel echt... Het was wel moedig dat je doorging, maar het was wel echt dramatisch. Ik vond het knap. Ik ben trots op je. Wat had jij gedaan dan? Ik had ook doorgereden, maar ik ben 47 en jij bent 11. En als je 11 jaar bent en dan in staat bent, ondanks alles wat misgaat, toch te proberen je proef uit te rijden en hem uiteindelijk ook gewoon uitrijdt. En er zelfs dingen tussen zaten waar je gewoon een 7 voor gekregen hebt, dan heb je dus heel erg goed gedaan. Maar hoe deed je dat dan vroeger met de polo? Want jij zat vroeger in de polosport. En... Ja, maar dat, daar heb je dit soort dingen natuurlijk allemaal niet. Als ze dan een keertje knetterhard gaan, ja, dan gaan ze knetterhard. Ja, maar dat is ook de bedoeling met die sport, toch? Nou ja, soms niet. Maar ja, dan heb je niet dit soort problemen. Kijk, het punt is nu dat Blondie te gespannen is. Jij bent te gespannen. En daardoor gaat het niet lekker. Dus we gaan nu gewoon 100.000 keer tussen de witte hekjes oefenen en dan... is het voor jullie allebei niet spannend meer. Maar ik vind het wel knap. Dus de jury heeft ook als commentaar gegeven. Hier is je briefje. Lees eens maar even voor wat er onderaan staat. Nou, dan begin ik. Met... Nee, gewoon alleen onderaan wat daar staat. Nee, maar ik wil laten zien dat ik ook een 7 kan hebben. Oké, ga maar door. Ja. Nou, voor mijn binnenkomen die heb ik gisteren hartstikke goed geoefend. En daarvoor heb ik een 7. Dan hier helemaal onder staat goed dat je je beheerste. Vind ik ook, niet boosert. Te gejaagd, ja dat klopt. Ik maakte mooie galopsprongen. Ja, je ging door een S van hand veranderen. Dat moest in draf en dat deed jij in volle galop en ook nog met een wissel. Dus heel knap als je een andere... Als je de Z rijdt. Als je iets anders rijdt, moet je het nodig in de F7. Jammer van... de niet gehaalde punten. Nee, dat klopt, want ik heb 182 en min 40. Nee, min 40 is er wel afgehaald. Ik heb hier volgens mij een reeks van 10. Ja, nou zoiets. Nee, niet van 10, van 5. Heb ik met tweetjes en ik heb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zevens. Dat is echt veel, hè? Ja. Dus, jammer dat het dat een heel stuk niet lukte. Ja, dus wat ik... Ja, arbeidsgelop aan het springen, daar heb ik een 7 voor. Ja, dus, er zaten ook wel gewoon stukken tussen die normaal waren. Ja. Alleen het punt was dat er een aantal stukken waren... Ja, daar werd de proef niet meer gereden. Dus dan kan je daar ook niet op beoordelen. Ik vind het nog knap dat je 2 gekregen hebt en geen eentjes. Ja, nou, deze jury vind ik ook wel heel erg lief. Want de meeste, want ik reed ook echt verkeerde voltes en dat soort dingen. De meeste krijg je meestal min 2 voor. Alleen hij hield het gewoon van mijn punten af. En hij heeft me ook geen eentjes gegeven. Dus daar ben ik ook wel heel erg blij mee. Want in plaats van 1 te geven heb ik heel veel tweetjes. En ik heb ook nog gewoon 6, 5, 4, 3 heb ik niet. Dus dat is een voordeel. Nou ja, hij heeft toch geprobeerd om de dingen die goed gingen... Dat heeft hij positief goed. Te jureren. Ja, daar ben ik wel heel erg blij mee. Deze jury heb ik nog nooit gehad. Hij heet Lex Jongen Eel of zoiets. Jongen Eel, denk ik. Jongen Eel. En ja, die kan erg goed jureren. Maandag vandaag. Test naar school gebracht, boodschap gedaan. Maar Blondie staat natuurlijk op de Arkenhoeve. Wat hartstikke goed gaat en fijn is voor de training. Neemt niet weg dat ze ook naar de hoefsmid moet.
En dat was ik vergeten in die week dat ze thuis was. Dus nu heb ik Jeroen even gebeld. Ja, gebeld gehad. Gelukkig hebben we hoefsmeden die gewoon meegaan met hun tijd. En nu komt hij naar de Arkhoeven toe. Daar gaat hij niet alleen Blondie doen, maar ook nog een andere pony. Het Steven is er ook. Dus dat is fijn. Want eigenlijk wil ik nog even met haar evalueren hoe het nu gaat. En eigenlijk ook met Daan, maar goed, ik kan ook met Steven. Die praten toch de hele dag met elkaar. Het proefje ging gisteren niet zo lekker. Hoewel Tessa het allemaal wel goed opgelost heeft, heb ik dat even op YouTube gezet. Zodat bij de juf even kon kijken. En ja, Blondie voelt zich gewoon niet comfortabel in haar upje in de ring. Daar is niks mis mee, dat is ook niet erg. Maar dan heeft ze wel een ruiter nodig die haar er doorheen helpt. Dus het idee is dat Daan nu even een paar wedstrijden met Blondie gaat rijden. En niet zozeer om punten te halen of wat dan ook, maar om Tessa te helpen Blondie te laten wennen aan de witte hekjes. Nou, dat is natuurlijk wel heel fijn. Mijn eerste reactie was van, oké. En toen dacht ik, ja, weet je wat we natuurlijk met z'n allen natuurlijk elke keer doen? Is denken, ik moet het allemaal zelf doen, ik moet het alleen doen en ik los het zelf wel op. Ik ben zelf heel erg zo. Daarbij hebben we natuurlijk ook nog het idee in ons hoofd dat alleen wij goed genoeg zijn voor onze pony of paard. Dat niemand anders het beter kan of daar iets in kan betekenen. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Want soms is het voor een pony of paard misschien juist wel heel lekker om eventjes door iemand anders die daar meer verstand van heeft, ergens doorheen geholpen te worden. Dus ja, ik denk dat je daar een fijn lijntje in hebt. Dat je daar altijd eventjes moet kijken, ga ik niet te veel op iemand leunen? Want dat is natuurlijk ook weer niet de bedoeling van het verhaal. Er is natuurlijk niks aan als jij niet meer in staat bent om met je eigen paard of pony te rijden, wedstrijd te doen of wat je ook met je paard of pony wil doen. Omdat je dat liever door iemand anders elke keer laat doen en oplossen. Dus dat je eigenlijk alleen nog maar betaalt en af en toe voor de sier erop gaat zitten. Aan de andere kant is het natuurlijk ook helemaal niet nodig om altijd alles maar alleen te bevechten. En vechten in de zin van dat je ergens doorheen moet komen. Dat kan je soms ook gewoon met hulp doen. En dan wordt het leven misschien wel een heel stuk makkelijker, zowel voor jou als voor je pony. Daan gaat dus een paar wedstrijden met Blondie rijden, wat leuk is. En er zit natuurlijk vandaag groot nieuws aan te komen. Daar krijgen jullie een aparte video van. Dus dat ga ik vandaag niet laten zien. Maar ik kan je wel vertellen dat er iets heel erg leuks voor Tess gaat gebeuren. En ik denk dat jullie het ook wel heel erg leuk vinden om te zien. Dus, vol spanning, snap ik. Maar ja, het is toch wel echt een apart video waard. Dus dat krijgen jullie een andere keer te zien. Zo, Jeroen is geweest zoals jullie hebben gezien. Heeft Blondie gedaan. En nu ga ik naar Rotterdam voor een afspraak. En dan zien jullie vanmiddag Tess weer. Eventjes, ja. Ik ben net uit school en we gaan naar de Arkhoeven toe. Het verhuizen en de proef was bij elkaar echt te stressvol. Dus Blondie is een beetje gestrest. Ze vindt heel veel dingen vindt ze nu wat enger dan normaal. Ik ook. En daarom gaan we deze week vooral grondwerk met haar doen. En ja, vooral dat. We zijn aangekomen op de manege. De Arkhoeven. En ik ga... Oh, je bent niet scherp. Ja, en ik ga Blondie ga ik even vertroetelen. Heel goed. Nee, die geen TikTok van kunnen maken. Nee, precies dat. Nee, maar je moet ook vanaf die kant beginnen. Ja, ik begin ook echt altijd vanaf die kant hoor. Weer wat geleerd. Maar dit zit toch aan je paard? Ja. Dus dan moet je toch zorgen dat dit voor elkaar is? Oh ja. Nee, maar dat doe ik altijd als die er dan aan zit. Maar als ik hem dan weer oprol... En dan rol je hem zo op dat deze laatste lus zo klein is. Ja, maar kijk, ik doe gewoon altijd vanaf hier oprollen. Nee, nu zeg ik dit dus andersom. Want kijk, dan heb ik deze. Ik rol hem zeg maar gewoon altijd vanaf hier op, want dan heb ik die alvast daar. En dan rol ik die andere eromheen. Kijk, en dan rol ik er die zo omheen. Zo. Nee, maar dat is zo raar. Nee, en dan ga je dus logeren. Nee. Ik ga het je uitleggen. Los. Dan ga je dus logeren, dan ga je dit losmaken. Dan moet je dit dus eerst helemaal uitdraaien. Ja, maar je moet hem toch
voordat je het aan je paard opnieuw. Je moet hem toch altijd, voordat je begint, zeg ik altijd, maar even opnieuw. Is, nu heb je dus dit hier, dus dan krijg je zo'n lusje. Nee. Hier, jij mocht. Nu mag ik ook. Ik mag nu ook. Nee, maar luister. Je moet eens even bedenken. Dat je met een 2,5-jarige staat. Die nee, eerst het heeft hier niks mee te maken. Jawel, luister. Heeft hier niks mee ik ga maken. Je gaat een 2,5-jarige logeren die voor het eerst aan een lunchje loopt. Dan ga je dus ook nog de tijd nemen om dat ding helemaal opnieuw uit te rollen. Luister naar mij. Ik rol dit alleen altijd zo op om het zo weg te hangen. Als ik hem aan mijn paard doe... Dat is toch onhandig? Ben je toch twee keer met dat ding bezig? Nee, dat vind ik niet erg. Ja, dat is fucking onhandig. Je moet altijd je lijn opnieuw. Je moet altijd je lijn opnieuw oprollen voordat je begint. Helemaal niet. Als je zorgt dat je hem gewoon zo weghangt, dan hoeft dat niet. Jawel, want je moet altijd. Nu zit hij ook nog eens in de knoop. Je moet altijd even checken. Als je hem toch altijd zo weghangt. Nee, want je weet nooit. Je weet nooit. Dit krijg je dan. Kijk, wat gebeurt er dan? En dan moet je altijd je longeerlijn checken voordat je gaat beginnen. Als je hem dus al meteen goed weghangt, dan heb je dit niet. Nee, maar dan heb je dus ook... jij zelf de kloot. Dan heb je dus jij ook, wil nu ook gewoon niet dan dat heb je dus ook een 2-jarige die hier nu helemaal uit zijn dak gaat, omdat hij geen geduld heeft, de longeerlijn eng vindt. Ja, maar dat heb ik dan al in de zadelkamer gedaan. Ja, maar dan moet je dus weglopen bij je paard. Nee, want dat heb ik al. Ik heb alles al klaar. Nee, het is onhandig voor dit. Nee. Oké, ga maar met. Ga je dus nu naar haar toe lopen, naar haar hoofd. En dan zeg je dus, dit is mijn plek. Je wacht even totdat ze ergens gaat staan. En dan ga je dus naar haar toe lopen. Even wachten tot ze stil staat. Ga je dus naar haar toe lopen, heel stoer. Zo, dit is mijn plek. Hup, weg jij. Kom. Hé. Hey. Nee, weg. Hupsakee. Zo. Zeg nu even als haar leider zeggen, nee, dit is mijn plek. Mijn ruimte. Zo. Oké. Dan komt ze terug en zeggen we nee, onze ruimte. Zo ja. En je bent groot en stoer, hè? Weet je wat je moet doen als er een struisvogel op je afkomt? Ja. Ja, dat doe je nu eigenlijk ook. Sorry. En dan ga je weer wachten totdat zij ergens gaat staan. Totdat ze op je afkomt. Dan maak je jezelf groot en zeg je, hey, hier ben ik. Ja, en als ze gaat staan, ga je weer daar. Je wil op de plek van haar voorbenen. Ja, weg. Zo, en dan ga je weer daar staan. Ga je gewoon wachten totdat ze ergens gaat staan. Ja, en dan ga je eigenlijk naar haar voorbenen toe. Ja. Blijf maar staan. Hartstikke goed. Dan ga je gewoon wachten totdat zij ergens gaat staan. En als ze te dichtbij bij je komt, dan ben je weer een struisvogel. Nee, jij niet, maar dan ga je doen alsof een struisvogel op je afkomt. Ja. Ja, wacht maar. Ja. Ja, jij hebt geduld. Ja, je blijft gewoon net zo lang staan. En zij zal graag bij jouw kudde willen, maar eerst wil je zeggen, nee, eerst ben ik de baas. Zo, weg. Nee, je mag niet bij mijn kudde. Zo. Dat was echt heel zwaar. Kom maar hier staan. Ze mag nog even niet bij jouw kudde. Zo, jij moet daar staan en zij moet weg. Sorry. Jij wilt nee, de plek... je moet ook geen sorry voelen, Tess. Jij bent de plek, zo, jij bent de baas, jij zegt, hey, dit is mijn plek. Zo, jij hebt een soort aura om je heen hier zo. Daar mag niemand in. Okay. Zo. Ja. En dan gaat ze allemaal wilde fratsen uithalen, want ze wil graag bij jou in de kudde, hè. Maar jij gaat eerst aan haar laten blijken, zo. Ik wil je niet in de kudde. Ja, ga maar op die plek staan waar zij stond. Ja, zo. En als je dus merkt dat ze nu alleen gewoon rustig wegdraaft, hè, wat ze nu doet, in plaats van dat ze heel gek gaat doen, dan mag ze best naar je toe komen. En als ze weer ergens gaat staan waar jij niet staat, dan ga je haar daar weer uit de kudde jagen. Zo, ja, goed zo. Dan ben je eigenlijk een soort, de alpha Mary, met je oren in je nek, met je kont naar de toe, zeg je, hé, uit mijn clubje. Zo, ja. Kijk, dan mag je over de poppy aaien. Goed zo. Oké, dan klik je eraan. Ja, nu de lijn in je linkerhand. Oh, maar dat zit ja. Ja, jij staat toch aan de linkerkant van je pony? Ja. Ja, dan ga je gewoon lopen. Zo, je gaat er niet mee sleuren, je gaat gewoon lopen. Zo, lopen. En dan ga je ineens stil zijn en dan moet ze stoppen. Ja, en dan ga je weer lopen, hè, want ze is niet aan het opletten. Lopen. Dus jij gaat nu iets voor de verzinnen. Dat ze op jou moet letten. Ja, en dan stop je weer. Oh. Als ze dus nu... Je hebt hier een lijn, maak jij, bij je schouder en je elleboog. Als jij dus stopt,
of zij loopt daar voorbij, dan draai je om en dan moet ze achterwaarts. Maar niet omdat je zegt, ik draai me om en dan moet achteruit. Nee, je draait je om, je duwt er naar achter en je gaat weer lopen, lopen, lopen en dan stop je ineens weer. Ik wil eigenlijk hè, dat als ik dus, hè, ik ben de voorste Mary van de kudde, ik stop en ze moet achter mij stoppen. En ze moet het liefst ook op me letten, hè? Want daar ga ik meteen weer iets nieuws verzinnen. Ja, je gaat gewoon lekker door de band heen duwen en dan ineens stop je. Ja, en ze mag niet voorbij je schouder. Oké, dan moet ik terug. Ja, en wat ik dan zie is dat ze nu een beetje gaat kauwen zo met de mond, een beetje smekken. Dus dat betekent toch dat ze ergens over nadenkt. Dus het liefst moet ze achter haar blijven staan. Goed zo. Ja, en weer naar voren. Ja. Goedemorgen, het is vandaag dinsdag. En het is vroeg en ik ben onderweg naar de manege om Verona eventjes te doen. Ik heb altijd weinig tijd op dinsdag, want dan moet ik natuurlijk werken. Neemt niet weg dat ik vandaag besloten heb iets anders te gaan doen. Ik ga namelijk samen met Danielle en Steve naar, weet ik veel waar, ver weg rijden, om naar Veulen te kijken. Dat is dus niet voor mij, want daar heb ik simpelweg de centjes nu niet voor. Maar ik wil wel, als Verona met pensioen gaat, natuurlijk een opvolger voor haar. Dus dan moet ik veel leren. En ja, dat wordt dus nu mijn leerproces. Dus ja, ik ben eigenlijk ook wel weer een beetje aan het werk. En voor nu ga ik dus naar Meneesje Middelhof. En ga ik een Veroontje even uit haar boxje halen. Want die heeft uiteraard gewoon aandacht nodig. Met haar oude lijfje, waar het eigenlijk heel erg goed mee gaat. En dat moeten we vooral zo zien te hangen. Ik ben daar. En dan ga ik even Veroon longeren met de dubbele teugel. Kost wel wat meer tijd, maar dat is goed voor haar. En zo heeft ze toch de beweging zonder de belasting. En ik heb simpelweg vandaag geen tijd om te rijden. Want Tess moet straks naar de Arkhoeven om daar ook nog twee ponies te doen. Dus longeren, er is vandaag. Hoi schat. Zo, eventjes Vroontje klaarmaken voor het longeren. En ondertussen audioboek luisteren. We hebben alles weer in orde gemaakt. Ik heb tip gekregen van Dressage to Learn dat je niet de tweede lijn achter de kont moet doen. Dus die heb ik nu hier overheen en hier vastgemaakt. De meeste mensen hebben natuurlijk niet deze dingetjes eraan, maar die heb ik ooit eens gekocht. Ik vind het toch wel heel handig. Dus hij ligt er nu overheen. Ik heb nu dus over de rug bij de teugels. Handschoenen heb ik in mijn zak, dus die pak ik zo wel. Ja, en Siri praat weer tegen, maar ik doe ook alles tegelijk. Oké, let's go. We hebben gelongeerd, zijn klaar, lekker peentjes en nu heel snel naar Arkhoeven verder kijken. Ja, veel beter dan gisteren. Tess had er veel meer ideeën bij. Had van tevoren ook goed over nagedacht. Dus ik heb even niet gefilmd dat ze bezig was, maar ze heeft wel heel duidelijk laten zien wie de baas is. En dat er maar één manier is waarop je in de kudde mag en dat is als je naar Tessa luistert en anders zoek je het maar uit. Het is vandaag woensdag en de juf en meesters gaan 2 dagen staken. Dus ik heb nu 4 dagen lang weekend. Volgens mij hebben alle basisscholen dat. En we gaan eerst even wat slobber halen. Dan gaan we naar de Arkhoeven. Daar ga ik met Blondie aan de slag. Ga ik er denk ik eerst even de oefeningetjes herhalen die ik gisteren heb gedaan. En daarna ga ik rijden. En dan gaan we naar Middelhof. Dan ga ik gewoon lekker poetsen en dan van zadelen voor de sprintles.
ik weet niet hoe dit moet. Ik ga het maar gewoon proberen. Ik heb echt nooit met elastiek gedaan. Ik denk dat ik dit zo moet doen. Moeder komt het zo nog verbeterd voor, maar ook een keer zou ik proberen. Want deze dekt die hier doorheen moet. Ja. Want deze hier is veel te lang. Kijk, nu doe je zo, denk ik. En dan maak je ze recht. Zo. En dan. Zeker. Nee, ik probeer de elastiekjes om te doen, alleen het lukt me niet. Wat? Ik probeer de elastiek om te doen, alleen het lukt me niet. Oh, dat geeft niet. Ik ga maar gewoon even door. Ik heb het tegenhaald, dus ik heb zeker nog 10 minuten nodig voor de meter te komen. Oké, nou dan ga ik verder. Waar, hoe kan ik dat elastiek vastmaken? Ja, dat weet ik ook niet. Oh, die elastiek van de ja. Ja, Blondie. Ik hoop dat het nou gelukt is. Oma! Ho! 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 Nou, niet dat ze iets doet, maar oké. Okay. Ik heb hier de zenuw. Ik hoop dat die goed zit. Ik heb door dit bovenste dingetje heen gedaan. Dan door dit dingetje hier. Dus die en die. Dit glijdt dan hier. Mooi, zo, zo. Dan heb ik hem naar onder gespannen. Daar. En dan komt het hier. Zo. En dan zit het vast aan deze twee dingetjes. En dan heeft ze hier nog hele grote slagtanden. Je hebt net een walrus. Ik ga een video sturen. Ga ik zeggen, heb ik het een beetje goed gedaan? Kijken wat ze ervan vindt. Zo, zet je weer neer. Oh, hi Daan. Hoi. Ik heb iets geprobeerd. Maar je bent aan het filmen, of niet? Ja, kom binnen. Kijk, ik heb geprobeerd om de elastieken vast te maken. Ja? Heb ik het een beetje goed gedaan? Nou, het is nu een beetje normaal zitten ze aan de bind. Oh ja, ik heb geen bind. Ik heb ze nu aan de bind. Ja. Dan doe je zeg maar wel als je. Want als je zeg maar zo inwerkt, zo laag op ze. Kijk, dat. Als je zo'n dunne sterke zou hebben die hier zit, dan kan dat denk ik wel. Ja. Maar dit is natuurlijk toch een zachte. En dat werkt natuurlijk van de witte, dan trek je hem naar beneden. Kijk, en dan heeft zeg maar hier, dus hier is zeg maar zijn, dat los. Heb je het skelet met van een paar hoofden gezien? Ja. Dan is hier natuurlijk zo'n heel dun bordje. Ja. Nou, daar zit je dan zeg maar aan te trekken zo. Oh. En als ze dan een keer schrikt, dan kan het zomaar zijn dat het bordje het zegt. Maar heb ik het dat goed vastgemaakt? Ja. Nou, ik ben inmiddels op Maleisje de Middel en daar ga ik met Verona in de springles. Alleen eerst nog even zadelen. Ik heb een springles gehad met Verona. Het ging super goed. Ik mocht zelfs wat hoger, dus daar ben ik wel blij mee. Het is op dit moment 9:50, dus het is al best wel laat. Dus wij gaan lekker slapen. We gaan naar huis. Ja. Slapen. Zo, het is vandaag donderdagmiddag.
Het is kort over 1 en vandaag komt een grote verrassing. Alleen daar komen jullie morgen achter. Ja toch, morgen? Ik denk het wel, ja. Het is wel spannend en ook leuk denk ik voor jou. Ja, voor mij wel. En ik hoop dat de volgers het ook heel leuk vinden om eens een keertje mee te maken. Ik hoop het ook. Nou ja, jullie weten natuurlijk nog niet waar ik het over heb, maar daar komen jullie morgen achter. Bij de zondagvideo, die komt morgen om 10 uur online, net zoals altijd. Dus we gaan eerst naar Middelhof. Daar gaat moeders gaat op Vroontje rijden, want zo'n tijd geleden. Ja, zeker. Ja. Daarna gaan we naar de Arkenhoeven toe. Dan gaat Daan op Blondie rijden en dan ga ik wat anders doen. Komen jullie morgen achter. We zijn op Middelhof. Ik heb net een blogpost gemaakt, zowel op de website als op alle social media, over de reactie geen haat. Veel mensen met me eens, ook een aantal mensen echt met me oneens. En terecht, dat mag, daar schrijf ik het voor. Ik ben altijd benieuwd naar jullie mening. Nu ga ik lekker rijden. Op Vroontje, gewoon dressuur vandaag. Ik heb natuurlijk veel nu aan de lunch gedaan, naar aanleiding van de video's van Dressage to Learn. En ook wel veel geleerd daarvan. Ik vind het wel nog steeds heel moeilijk, maar goed. Als het makkelijk was, had het wel voetballen geheten, zegt een instructrice hier altijd. En dat is misschien ook wel zo. Hoewel ik nu waarschijnlijk alle voetballers over me heen krijg, maar goed, dat mag ook wel. Ik ga nu proberen onder het zadel toe te passen wat ik aan de lunch ook probeer. Met wisselend resultaat en succes. Maar goed, als je niet probeert, lukt het nooit. Dus ik hoop dat het gaat lukken. En wat ik ga doen is proberen haar veel ruimer te laten stappen, draven en galopperen. Waardoor ze dus die lengtebuiging beter gaat maken. En ook de atlas, als ik het goed heb en niks raars zeg. En dus dat haar oren opzij vallen, omdat ze gewoon helemaal ontspannen is. En dat is waar je uiteindelijk dan naartoe wilt. Dus dat is wat ik ga proberen. Gezadeld. Dit keer maar even niet gefilmd. Volgens mij hebben jullie dat inmiddels wel gezien. We gaan nu naar de bak en ik ga dan de oefeningen die ik net zei, ga ik proberen. Ik zal de camera even neerzetten, kunnen jullie meekijken. En misschien hebben jullie nog wat tips. Of niet. En anders kan ik het in ieder geval aan Bastiaan de Recht laten zien of aan Amber. Die hebben sowieso tips. Ja, gaan filmen hoe je mijn jas pakt. Ja. Weet je waarom ik nu hoeven krap? Nou, vertel. Om te zorgen dat er geen rotzooi in de hoeven zit terwijl ze op stal staat. Dat kan tot allerlei problemen veroorzaken. Dus het is belangrijker om ze schoon in stal te zetten dan, hoe heet dat? Dan ze schoon mee te nemen, hoewel schoon meenemen eigenlijk ook wel heel belangrijk is. Corona! Wat dan? Heb je ook nog wat te zeggen, Roontje? Roon, zeg maar eten. Nou, moet je eens in de bak kijken. Ja, ik was hier gewoon met wachten. Nee, moet jij... Een bitje niet eten. Dan moet jij in haar bak kijken. Ja, kijk zo. Niet meer eten. Dat wordt heel mooi. Ja, ik had het wachten. Ah, oh, dat is wel heel schattig. Kijk, en hier is de peentje. En dan kijk hier. Om alles tegen te houden. Oh, vrouw, wat doet ze toch allemaal? Ja, maar alles loopt er slobberig uit en heeft ze minder slobber. Dat is ook waar. Ja, maar ze eet het wel van de grond hoor. Ik ben vandaag Daans groen. Ja, wat heb je gedaan? Ik heb Blondie voor opgezadeld. Daar gaat de blok niet rijden. Jij ook toch? Nee, vandaag gaat alleen daar rijden. Oh, dan jij er ook nog op doen. Nee, het is voor haar beter om nu even alleen Daan op zich te hebben. Waarom? Nou, omdat ik er al de hele tijd op heb gezeten en het ging gisteren niet
Pa, het ging wel goed. Maar het kan beter. Dus daarom laat ik nu even een uurtje Daan erop zitten. In plaats van dat ik er ook nog een half uur op ga. Zo, hier dat. En Blondia knotjes eruit. Dus heeft weer wild haar. Met Elvis. En Elvis Presley. Alleen deze keer is niet deze. Maar heeft ze deze. Nog een liggend. Oh, en de Elvis kuif. Maar er zit geen krullen in. Nee, dat klopt. Dat komt... af en toe zit er krullen in. En af en toe staat het alleen maar omhoog. Of kan je het... alle kanten op bewegen. Oh, nice. Maar dat is grappig eigenlijk. Dat het de hele week in de vlecht heeft gezeten en dat het eigenlijk helemaal geen krullen aan overaan heeft gehouden. Zie je dat? Dat is er niet uit. Nee, dat is hartstikke mooi. Nee, dat is een nette mammoet. Nee, niet. Oké. Ik doe een handoplegging. Hoega, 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 hoega. Zal het helpen, denk ik? Nee. Helpt ze zo? Nee! Gewoon niet! Nee. Hartstikke mooi! Ja. Zeker. Nou, vandaag ga ik Blondie weer even rijden. Tess is hartstikke goed op weg. We hebben ook af en toe even pubermomentjes, hè, zowel bij Blondie als bij Tess. Dus vandaag ga ik het weer even doen. Zodat we morgen weer samen een stapje verder kunnen komen. Ja, moet je wel even een krukje pakken. Even een krukje pakken, dan moet ik ook nog gaan hangen. Zo hoort het, dames en heren, echt waar. Is er nog iets dat je wil oefenen vandaag? Dat ze luistert. Oh, braaf. Ik ga gewoon even aanvoelen hoe Blondie voelt. En daar probeer ik een beetje op in te spelen. En dan weet ik denk ik straks iets meer wat we morgen kunnen oefenen. Nou, ik heb Blondie gereden. Ik merkte dat ze ietsje minder goed aan mijn been was als de vorige keer dat ik reed. Dus daar heb ik echt even goed aandacht aan besteed. Ook één keer vond ze iets spannend. En dan ging ze even stilstaan en kon ik been geven. En dan zei ze, ik vind het toch echt veel spannender waar ik naar moet lopen als jouw benen. Dus heb ik even een zweepje erbij gepakt. En dat werkt eigenlijk, nou, het zweepje in mijn handen was eigenlijk al genoeg voor Blondie. Dus ik ga morgen vooral even kijken met Tess of ze ook zo op Tess' been reageerde als wat ze vandaag bij mij deed. En dan is het misschien dat Tess ook toch even met een zweepje kan rijden. Morgen is vooral even belangrijk dat we bij Tess kijken of Blondie ook zo op haar been reageerde als wat ze vandaag bij mij deed. Want ik merkte wel heel erg dat nadat ik er goed aan mijn been had, dat eigenlijk de nagevelijkheid zo goed als vanzelf ging. Dat ik daar eigenlijk helemaal mijn best niet meer voor hoefde te doen. Dus dat zou natuurlijk wel fijn zijn dat Tess dat morgen ook weer voor elkaar krijgt. Goedemorgen! Mama die zit er te lachen. Tessa die gooit net gewoon de radio uit. Omdat ze het zat was om een verhaal te horen over Linda de Mol. Die blijkbaar een nieuwe film gaat maken. Naar aanleiding van een Italiaanse film. Nou ja, goed. Het was in ieder geval heel grappig. Want Tess die gooit die radio uit. En zegt, zo lekker interessant allemaal. Maar we gaan nu door de tunnel. Dus moet even wachten. Ik heb mijn ontbijt maar meegenomen. Want we moesten weg. We zijn al 3 minuten te laat. Jij hebt zo meteen les. En je moet nog vertellen dat het vrijdag is vandaag. Het is vandaag vrijdag. 8:30. En ik heb net de radio uitgedaan. Vandaag zijn de leraren aan het staken. Oh ja. Net zoals gisteren zijn bij mij de leraren aan het staken. Dus ik ben nog lekker dagje vrij. Dan ben ik morgen en ook morgen sowieso nog vrij. En morgen gaat er iets leuks gebeuren. Ja. Alleen dat zien jullie volgende week pas. Ja, dat mag je wel vertellen hoor. Maar jullie zien het volgende week pas. Ja, maar vertel maar. Morgen gaan we naar het Ankie van Grunsven Centrum stal. Voor CoSocial. En daar hebben we dan een bijeenkomst. We gaan wel iets filmen, maar we mogen niet alles filmen. De Ankhoeve komt ook. Alleen, we zien elkaar alleen als we Ankie zien. Toch?
Ja, er is wel overlapping, want Arkonve zit bij de creators en wij zijn talent. En ja, dus de Arkonve heeft een ochtendprogramma, wij hebben een middagprogramma en dan hebben we een overlapping 's middags. Dus dat is wel heel gezellig. Ik heb een windjammer aan de microfoon. Windjammer? Dat is de grote pluizenbolding hier, kijk. Die. Niet te zien. Daar. Ja. Maar die zit niet zo stevig. Met als gevolg dat het steeds afzakt. Maar goed, we gaan nu naar Veroon. Ik wilde eigenlijk iets heel intelligents gaan vertellen. Maar inmiddels ben ik alweer vergeten wat voor intelligentie ik ging vertellen. Nou ja, goed. Het is zoals het is. Ik ga even therapiedekentje pakken. Oh, sleutels vergeten, dus ik kom weer terug. Therapiedeken pakken. Goed! Heel goed, even lokjes. Nou, en nu is het dus gewoon wachten tot de paardjes klaar zijn in de molen en in de paddock. En dan zetten we alles weer terug. Ja. Zo gaat dat 's ochtends. Tess zit te eten, nog steeds ontbijt geloof ik. Mm-hmm. Klaar met de paardjes, nu naar de Arkonve en dan heeft Tess les. Ja. Dus we hebben dat nu al 85 keer verteld, maar ik vind dat wij meer moeten filmen van wat we doen en waar we heen gaan. Ja. En dat we ook in de auto zitten en zo. Alleen heb ik dan het gevoel dat ik de hele tijd wel iets te vertellen moet hebben. Dat heb ik niet echt. Wij zitten altijd gewoon in de auto, dus we gaan nu gewoon in de auto zitten. Ja. Muziek aan normaal. Oh, stoute pony. Laat ze gewoon weglopen. Sorry, shining. Nee, dat ook weer niet. Maar het is wel heel erg licht buiten. Ga ik maar even naar de bak toe. Even kijken waar moeders is. Ziet mijn antenne er heel stom uit? Ja, het is gewoon Jezus. Ik vind hem ook leuk. Ik vind hem helemaal leuk. Ik heb daar net ook staan kijken dat ik denk hij is nog gelukt ook. Ik vind hem ook leuk, precies. Nou, ik heb gisteren zelf gereden. Dat weten we. Vandaag gaan we met Tess rijden. Ik heb Tess even een spoortje om laten doen. Omdat ik dan toch graag wil dat Tess ietsje beter reactie aan haar kuit krijgt. Omdat ik zelf heel goed merk als ik been geef en ik voel dat die achterbenen grotere passen maken. Dat het van voor eigenlijk heel makkelijk is om er nageeflijk te laten komen. Dus vandaar heb ik gisteren zelf zonder spoortje gereden. Laat ik Tess vandaag met spoortje. Dat zij ietsje meer effect heeft. Dat is vooral ons grote doel voor vandaag. En alles wat daarbij komt, dat is mooi meegenomen. Ja, is ze hier nog aan je been of zit ze erachter te plakken? Goed, ja, en dan weer rust zelf. Rust. Ja, dan is het weer niet gebeurd, hè? Zo, ja. Rustig in je lichaam. Goed zo. Het ging heel goed vandaag. We hebben in het begin echt even gewerkt, hè, dat als je been gaf dat ze naar voren ging. Dan galoppeert ze ook wel een paar keer aan en dan gaat ze soms ook wel een beetje harder galopperen omdat ze denkt, nu weet ik het even niet meer.
Maar je kon daar zelf heel rustig in blijven, hè? Vandaag ook. Je ging je er niet aan ergeren of je werd niet boos dat ze moest stoppen. Je kon heel mooi blijven zitten en het op je zit en je ontspanning weer een beetje remmen. En dat resulteerde eigenlijk in dat ze hartstikke lekker door haar lijf ging lopen. Dat je veel figuurtjes hebt kunnen rijden. Ja. En dan is het nu vooral belangrijk, hè, dat als we dit meer voor elkaar krijgen, dat we ietsje meer contact op die rechterteugel krijgen. Ja. Dat ze niet te veel, ze krijgen helemaal in de linkerschouder en de linkerbuik blijft duwen zo. Maar dat jij er steeds een beetje zo wat rechter kunt maken naar lijf. Ik was heel tevreden over vandaag. Ja, dat is mooi. Zeker. We zijn op Middelhof en ik heb zo meteen springles. Ik heb even Tess de springles gejat. Omdat die best veel paard rijdt en ik eigenlijk heel weinig, door het tussen twee manesjes de hele tijd heen. Peddelen, is het handig? Nee! Maar goed, ik jat nu dus gewoon de springles en dat is gewoon fijn. Ik ben er aan poetsen en volgens mij is ze niet helemaal jovel. Zoals je hebt kunnen zien is ze een beetje down. Niet helemaal blij met alles wat ik doe. Het is normaal van poets prima. Dus ik denk dat ze wat last heeft van de buiten. Hij is ook wel dik. Ja, een beetje opgeblazen. Dus ik ga zeker springen. Voornamelijk om het er weer uit te krijgen. En ik denk dat we zo een hele hoop poep moeten ruimen. Arm paard. Ik ga het even zadelen. Nou, ik heb erop gezadeld. Vond ze ook niet zo leuk. Oh, mijn niezen. Zo. Vond ze niet zo leuk. Ze heeft last van de buik. Dat is sowieso niet leuk natuurlijk. Maar ik kon dus ook niet aansingelen. Geef niet. Ik ga er nu even op zitten. Ga ik er losrijden. En dan singel ik er wel aan voordat ik ga springen. Want niet aangezingeld springen, dat werkt niet echt lekker. Dus dat doen we dan ook maar niet. Zorgen? Nee, nog niet. Eerst maar rijden, springen en kijken wat ze doet. En mocht ze dan morgen nog niet lekker zijn, dan kunnen we altijd ons nog zorgen maken. Ik denk dat ik een beetje koolstof er zo meteen ingooi. Dat helpt altijd wel. Kaartje slot, geloof ik. Ja. Toch? Ja. Die was very full. Dus een stukje. Wat is het laatste dat je gefilmd hebt? Volgens mij dat je sprong over een okser heen. Oké. Nou, inmiddels is Vroon afgezadeld. Ik heb haar colosan gegeven omdat ze weer last van haar buik had. En na het springen ging het wel steeds beter. Of met tijdens het springen. Maar ik vond toch, ik vond het niet zo helemaal jovel vandaag. Dus ik heb even colosan erin gedaan. Voornamelijk ook omdat we morgen, dan begint de nieuwe weekvlog, dus voor jullie volgende week, gaan wij naar Ankie van Grunsven. En dan hebben we daar met GoSocial een hele meeting. Dan gaat Elisa voor Verona zorgen, want Kim heeft een bruiloft. En dan wil ik toch dat ze zo, veel mogelijk geholpen wordt. Dus vandaar toch maar even colosan erin. Ook al ging het na het springen op zich prima. Nou ja, prima. Ik weet niet. Het ging wel goed. Nu gaan we naar huis toe. En dan zit de weekvlog er alweer op, Tess. Ja. Maar goed, wat ga je volgende week doen? Ik denk gewoon lessen. Ja, lessen bij Garkhof. Hallo, way. Als je niet kan auto rijden, doe het dan alsjeblieft gewoon niet. Goed. Ik had in de bloopers. Echt, hè? Nou, Rick is ziek, dus ik hoop dat het allemaal goed komt met al die uren beeldmateriaal die ik geschoten heb. Maar voor nu willen we jullie bedanken voor het kijken naar deze weekvlog. Hopelijk was die lang genoeg. Zo niet, laat het hieronder achter in de reacties. En mochten jullie nog andere dingen willen zien, dan horen wij het graag. Er vandaag weer is gekomen, want wij filmen al een tijdje met... Ik heb al verteld dat die er deze waren. Deze mooie microfoon, maar we hebben nu weer onze pluizenbolletjes. Ja, daar waren je les wel. Van rode. Kijk. Die andere stoorde. Het was echt super irritant. Dus ik hoop dat deze het niet doet. Deze heeft een mooi kapsel. Ja, maar ik ga er gewoon weer zo'n andere op plakken. Ik vind deze mooier. Dat weet ik, maar die dondert er steeds af. Hij is zachter. Nou, nu nog niet. Nee, maar het gebeurt te vaak. Doei!
Dus tot volgende week.